Wat voorkomt u? Wat hij doet veranderen, wat hij doet voor jou. Weet voor alles, roep mij omhoog. Als jij niet luistert, richt mij omhoog. Jij moet niet twijfelen, wat God doet. Wat hij doet veranderen, wat hij doet voor jou. En daar is roep mij naar jou. Als jij niet luistert, richt mij omhoog. Jij moet niet twijfelen, wat God kan doen. Wat hij doet veranderen, wat hij doet voor jou. Weet alles roep mij omhoog. Als jij niet luistert, richt mij omhoog. Here is no secret what God can do. What is done for others, He'll do for you. With arms wide open, He'll